Jette heeft aandacht voor de centrale bank tijdens bezoek. De Nederlandse minister-president Rob Jetten, die bezig is aan een rondreis langs de 6 Caribische eilanden van het Koninkrijk, heeft tijdens het bezoek onder meer aandacht voor financiële stabiliteit in de regio en de centrale bank. En het feit dat Jetten op Sint Maarten overleg voerde over de centrale bank wijst daar ook op. Dus problematiek binnen de Monetaire Unie en de minister-president van Curaçao heeft al eerder laten weten dat er een impasse bestaat tussen Curaçao en Sint Maarten over de benoeming van leden van de Raad van Commissarissen van de Centrale Bank. Maar de minister-president wil dit ook bespreken en dat heeft hij dus gedaan op Sint Maarten en dat zal hij naar alle waarschijnlijkheid ook doen als hij op Curaçao is. Het is een belangrijk instituut binnen het Koninkrijk, de Monetaire Unie tussen Curaçao en Sint Maarten met de centrale bank daarbovenop. En de minister-president wil dat dat zo goed mogelijk en met zo min mogelijk problemen verder gaat. Zoals gezegd heeft Jette al een bezoek gebracht aan Saba, Statia, Sint Maarten en is hij nu op Bonaire. Daarna vertrekt hij naar Aruba en donderdag geeft hij een persconferentie hier op Curaçao.